Hootie and the Blowfish and I Only Wanna Be With You. En daarvoor de man die het rede bieten verschrikkelijk vindt. Hij kent het hem nog levendig herinneren. Het Thanksgiving feestje, dat vieren ze altijd in Amerika bij Freun van Sinares. Dat dus die rede biet serveerd waard bij de kalkoen. Hij moest het netjes opbieden van zijn mem, maar hij vond het zo walgelijk dat er de hele tafel onder spuide. Zo'n dat moment ieder het nooit weer. Nou, het had zijn carrière in ieder geval net in de wijlijn, want Michael Bublé is behoorlijk succesvol, maar hij wil zeggen. Ja, dus de My Haven't Met You Yet. Nou, het is hier al een skofke, een drokte van je welste hier in de radiostudio. Want we hebben weer een visite voor de laatste keer in de midden van Friesland. Morgen ook nog in Noorderwien. Maar ja, de wist het misschien al als het verste harkebis van dit programma. Wij hebben alle dagen gasten in de studio. En dat had alles te krijgen met het Frieske Songfestival Lied. Dat is weer uiteindelijk en alle 15 deelnemende bands komen bij ons del. Uiteindelijk bleven er van die 15 dan ik wat zingen hoor. En die gaan dan uiteindelijk terug naar de finale op 15 november. Misschien zit deze band daar ik wel in. Ik heb het door de band Ja-buur, Nee-buur. En daarvan binnen in de studio Sietse, Freddy, Berend, Eldert en Teun. Welkom alweer. Dank u wel. Ja, Sietse, stiert achter de microfoon. Ja, klopt. Eerst maar eens even hoe die namen. Ja-buur, Nee-buur. Waar komt die bij? Ja. Wij zijn buren, Freddy en ik. En wij hebben een beetje betocht. Nou ja, en daar komt eigenlijk zo'n beetje een naam nodig. Nou ja, buurman en buurman. En dan kwam Freddy mooi, ja zuster, nee zuster. En nou ja, daar hebben we een mix van maken. Ja. Zo ze dat. En waarom moet je zo graag een band beginnen? Nou, wij vinden het allebei leuk om muziek aan de gang te gaan. En wij winnen van de lol een beetje ontklooien. Ja, en daar kwam telkens meer uit. En op een gegeven moment toen kwam een omslagpunt dat we echt zoiets zien, hey, ik ga een firma mee. Ja. En hing je me voort een volslijnde band om je me heen? Of Nee. We hebben eerst 2 jaar lang ben wij er ook nog eens in onze eigen studio tussen me weer vestjes te maken. En op een gegeven moment toen elke keer dripte er weer in ben. Eerst Berend en toen die naam Eldert mooi en toen Teun. Nou ja, zo is het een beetje ontstaan. Ja. En we spelen dan net zo heel lang met elkaar. Ik denk nou, want zo is mannen. Zoiets. Dat wij 5, 6 maanden of zo, dat wij... In deze bezetting. Ja. En daarvoor dienen we eigenlijk altijd als je 2 een beetje gewoon tussen het omklooien en eigen ding maken. Ja, en hoe zoen je je muziek omschreeuwen willen? Ja, eigenwijs. Alternatief. Gewoon lekker zo aan ding doen. En wat wie het moment dat je hem zei van... hey, misschien matten wij een lied mij dan? Ja, wat wie dat moment. De wie in die erop te dan. Toen hingen wij zoiets van... Ik kreeg een mailtje, ik kan je opgeven. Oh, nou ja, dus dat. Een mailtje kist die op, ja, nou, dus dat doen we. Ja. En het nummer wat je hem doggen? Nou, dat noemen we, dat hebben wij maken. En dat, dat gaat erover, zeg maar. Dat gaat over hoe ik mijn vriendin ken leert, zeg maar. En een beetje het vriend daarvan. Oh. En hoe ging dat dan? Even in een nutshell? Dat jij hem was straks. Oké. Ja, dan kunnen we er nog heel lang op praten. Want dan wil ik die toch maar uitnodigen om lekker achter de microfoon staan te gaan. Want ja, laten we dan inderdaad echt maar gewoon luisteren wat dat dan precies is. Ze staan je dus in de studio, in je van de 15 van Liet. Die koosmaatje dus om in die finale te komen. De kist op stemmen, dat kan Nijmoon. Want Nijmoon, dan gooien we de stemlijnen iepen. En dan kinderstemt we op Liet en op die favoriete artiest. Misschien is dat dus wel ja-buur, nee-buur. Ik voelde mij al in het laatste baan, ik voel het op jou. In mooie verdeling zei het hier aan. Maar ik vlieg van sporen, dan ben ik net zo vaak. Dat is wat de leven doet, soms niet leert door met de bal. Ja, de beste dealen dan. Het is krek, of is er al die dan. Alles liep het zo krijgt op mij, maar motor ieder soeverein. Wat de liek ooit is zo voor mij, ja, het weer aan. Spieken kijken, maar dezelfde smaak, al is het krijg, dan ik wist dat zij voor mij de vieren is. Ze houdt mij het gevoel, of wie dit altijd al in levens doen. Ga je een stoel, dan is wat de liefde doet, soms niet meer door met de ja, de beste dieren dan. Het is krijg, of is er al die dan. Al is het pril, wij zo
Ja, de beste vieren dan. Het is krek of is er al hier dan. Het is krek of is er al hier dan. Het is krek of is er al hier dan. Ik ben een meisje met remmen, ik kan die meisje benemen, dat is niet. Maar het vier in januar is het te zwier. Alle nacht zit ik te schreeuwen, liedjes, het is een video, het is te ver. Dat is wat het is een lijf van mij. Onze graag radio, we zitten in de studio, maar ik pak je hou van als geen val. Om mij zo binnen te vielen, ben ik alle dagen op hielen, zo wist toch. Maar die enquête tune brengt mij onder de top. Het vierde viel meer roken, maar dan heb ik weer van het hart en best gedaan. Met ik maak geen wielderwoord, je bent de vast. Ik doe niet de beste, onze graag radio. We zitten in de studio, en ik pak je hart van als geen val. Ik had het niet hier, maar weet je rekenen we die niet goed voor. En zitten de groepjes efter mij voor. Dan geen ik toe als jongen, en ben ik stoere jongen superheld. Dat is wat het is een mij verpest. Ik vergeet de best, onze graag radio. We zitten in de studio, en ik pak je hart van als een val. Maar gewoon op de radio. Blik in de studio. Maar gewoon op de radio. Nou, ja buur, nee buur. Ja, je jongen, ik wil op radio. Nou, dat is bij deze is dat slagen, ziet ze. Ja. Ja, dat is al punt 1. Ja. En nou punt 2, de vraag is voor zelfs, hoe schat je hem kansen in? Wat denk je hem? Kom je hem in die finale? Schatten. Nou ja, wij hebben iets van, wij dat maar vol lol. En we zitten al wel. Ja, wat hoop je hem dat het van je hem opsmiet, hè? Het feit dat je hem hier nog steen. Ja, we sowieso wel wij een neushoorn spelen. Dus dat is één ding. Dus en dan je wel. Ja. Zo mooi wij zouden winnen, maar ja, dat is net aan us. Eerste finale maar even, Helly. Daarom. Ja. Nou, daar komt Stoot thuis in, want vanaf morgen kist dus stemmen op een van de acts die hier in de oranje 2 weken bij Omroep Friesland in de studio staat. Morgen komt nog de laatste deelnemer van die 15, waar dan uiteindelijk het zien van Oerbleeuwen. En dit weer ja buur, nee buur. Heel erg bedankt voor je komst naar de studio en een hele grote succes. Dank u wel.